Sowieso is een soort van credo. Je moet altijd kijken naar de mensen voor wie je schrijft. De componist is zelf niet blazer. Merk je dat aan de compositie? Ja, toch wel. Het is heel percussief. Maar er zit ook, ja, dat is ook heel mooi. Hè? Je moet denk ik andere wegen bewandelen dan we al honderden jaren gewoon zijn. En dat is net goed om gewoon nieuwe muziek, want ik vind het echt een fantastisch stuk. En die kleuren zoeken en ja, je merkt hoe dat hij omgaat met een synthesizer erbij. Vol mallet percussie met bijna onspeelbare stukjes. Bijna, dus het is wel speelbaar. Er wordt heel veel gevraagd van de muzici, toch? Ja, zeker, absoluut. Ja, van de dirigent? Ja, het is om zo'n stuk te studeren. Kijk, nu, we hebben het al een keer gedaan, dus het werk is eigenlijk al klaar. En nu is het toch opletten om qua controle goed erbij te zijn. Je kunt niet zomaar iets doordirigeren. Dus de controle is echt wel een lastige taak, zeker op het moment zelf. Nee, het is alleen maar een waanzinnig, een hele prettige ervaring voor me geweest. Ik kom uit het noorden van het land. We hebben ook harmonie- en fanfarekorpsen, maar niet zoals jullie in dit prachtige deel van Nederland. Dus het is mee begonnen dat ik op bezoek ben gegaan bij het orkest. Waar zit voor jou, met jouw enorme ervaring, zowel als instrumentalist, maar ook als dirigent, waar zit voor jou dan nog de uitdaging bij het instuderen bij zo'n werk met zo'n club? Oh ja, die uitdagingen die blijven altijd. Of het nu dit werk is, of het is een heel klassiek werk. Ja, het orkest gewoon zo goed mogelijk laten spelen, zo mooi mogelijk laten spelen, zo mooi mogelijk laten klinken. Die uitdagingen blijven precies hetzelfde. Ja. In Utrecht speelden ze deze concert en daar kwam ik in die prachtige zaal en ik wist gewoon niet wat ik zag. Zo'n gigantisch apparaat. En ik heb heel veel geschreven voor alle symfonieorkesten. Hè. Dus je denkt eerst, ja, god, hoe moet dat nou zonder die strijkers? Nou, ik heb ze geen seconde gemist. Ik vond het fantastisch. Het is eigenlijk nog veel directer dan een symfonieorkest. En dat past heel erg goed bij mijn muziek. Smaakt dat dan meer? Ja, nee, heel graag. Het is gewoon een oproep aan alle harmonie- en fanfarekorpsen. Bel me, want ik wil heel graag. Ik vond het fantastisch. En het is ook een hele leuke, hele prettige cultuur, vind ik. Heel solidair, heel gezellig, heel humaan. Dat is heel fijn. Dus dat is heel hard werken. En een goede balans vinden tussen aangename werksfeer en toch hard werken. Dat is altijd een dunne lijn. En als er een oudere dame, zeg maar, die in een mandolineorkestje zit met nog 3 vriendinnen. Als die een stukje wil hebben, dan doe ik dat ook. Weet je? Dus dat maakt voor mij helemaal niks uit. Het is op maat. Het is voor mij, ja, op maat. Maar dat is echt het oude ambacht. En ik heb er evenveel plezier in om iets te maken voor mensen die amateurs zijn, als voor een heel chic orkest. Het is alleen maar een uitdaging. En dit is een heel moeilijk stuk. Ik vond het heel moeilijk om in te schatten wat ze wel en niet konden. Er zitten echt zulke lastige dingen in. En ze doen het waanzinnig. Is dit nou ook meteen een pleidooi voor meer van dit soort nieuwe stukken in de Hafa-wereld naar binnen te halen? Oh ja, ik vind van wel. Ik vind de tendens de laatste jaren is dat de Hafa-bra, met alle respect voor alle Hafa-componisten, maar dat we ons eigen vlees aan het keuren zijn. Hè. Zeg maar, de slager keurt zijn eigen vlees. En de connectie met de klassieke muziekwereld is hoe verder we gaan, hoe groter de kloof wordt. Als je dat dan schrijft, zoek je dan ook die uitdaging van ik kijk hoe ver ik kan gaan met of ze het aankunnen? Ja, zeker. Dus ik heb ook tegen de leiding van het orkest gezegd, als het moet kan ik ook apart met de muzici gaan repeteren. Dus bijvoorbeeld, ik wist dat ze 5 of 6 slagwerkers hadden die heel goed waren. Nou, die partijen die zijn ook echt heel complex samen met de pianopartij. Dus ik heb er heel goed over nagedacht. Ik heb ook aan hen gevraagd, wat zijn echt de meer solistische muzici uit het orkest? Dus daar heb ik voor geschreven. En door dit soort stukken, ik begrijp ook wel dat niet veel orkesten dit soort stukken zullen spelen. Maar je moet toch iets doen. En zeker een orkest als Sint-Michiel heeft daar een hele belangrijke rol in. En die vervullen ze natuurlijk met verven. En dat is, dat vind ik heel belangrijk dat dat toch gebeurt. En ik hoop dat je dat als compliment ziet, ik hoor ook jouw meester in dit stuk. Jouw leraar. Ja, nou, dat vind ik een heel groot compliment, want je hebt het over Louis Andries natuurlijk. Dat was inderdaad mijn meester en een hele goede vriend. En wij hebben zo intensief samengewerkt. Ik heb ook met hem aan zijn stukken gewerkt toen hij het eigenlijk niet meer
niet meer goed zelf af kon maken. Dus het is ook niet verwonderlijk dat er heel veel van zijn denken en zijn taal ook in mij zit. En dat gebeurt natuurlijk, want ik geef zelf ook les. Ik zie het ook weer bij mijn eigen studenten. Dat is ook mooi, hè? Want dat is net zoals in de wetenschap. Ja, iemand als Max Planck, die stond op de schouders van Einstein en ga maar door. Dus je moet het ook aan elkaar doorgeven. Nee, ik vind het een heel mooi compliment. Dankjewel. Maar hoe verkleinen we dan die eilandpositie, zeg maar, die je beschrijft? Want je zegt, ik begrijp dat heel veel orkesten hier niet aan durven beginnen. Wat zou een oplossing zijn? Ja, toch eens een componist vragen die ook voor lagere divisieorkesten een nieuw stuk schrijft. Of het lef durven hebben om componisten te vragen die nog nooit voor blaasorkest hebben geschreven, om die iets te laten schrijven. In samenspraak natuurlijk. Hè. Mensen komen luisteren, wat is nu eigenlijk een harmonieorkest? En door ook goede feedback in het proces te geven van ja, maar de eerste draft is klaar. En dan zeggen ja, we willen het toch meer zo of we willen het toch meer zo. Dus het is echt een soort samenspraak en dan kom je uiteindelijk tot iets moois. Nou, ik vind het sowieso heel belangrijk dat muziek communiceert. Ik maak niet muziek om het expres moeilijk te maken. Ik probeer echt muziek te maken die ik zelf mooi vind. En daar vertrouw ik op. En ik denk dan altijd maar, ja god, dat zullen andere mensen dan ook wel mooi vinden. En wat er gebeurde, want dat moet ik even zeggen, het grote verschil tussen het werken met dit orkest en met, laten we zeggen, een concertgebouworkest is, daar heb ik 2 repetities van misschien 20 minuten of 30 minuten. Dat is het, weet je wel. We hebben hier aan dit stuk uren gerepeteerd. Het heeft ook te maken met dat het deels amateurs zijn. Maar Dat is dus een voordeel. dat is een voordeel, want die muziek gaat zo leven. En er zijn zoveel van de muzici van het orkest naar me toegekomen. Die zeiden, Jezus, wat klinkt het fantastisch. Nu begin ik te begrijpen, de grote vorm. Begrijp je? En dat zijn allemaal echt hele grote voordelen die ik ontzettend omarm. Het is heel jammer dat het in de symfonische cultuur niet kan. Hè? Dat je een stuk wordt er doorheen gejast vaak en dan verdwijnt het. Nee, nu hebben we dit stuk gerepeteerd na maanden. En het is fantastisch om te zien dat het gegroeid is. Hè? En dat mensen het mooi vinden. Ze beschouwen het echt als hun muziek. En dat is natuurlijk het grootste compliment. Hè? Ik maak iets, maar het is ook van de muzici zelf. En dat omarmen ze. En dat, ja, beter kan eigenlijk niet dan dat. Dus hier staat een gelukkige schepper. Ik ben een hele gelukkige schepper, ja, inderdaad. Volgens mij is de pauze nu ook afgelopen. Ja, ik denk het wel. De bel gaat, dat is meestal het teken. In België is dat tournee générale. Dus dan krijgt iedereen een drankje, maar hier is dat de pauze is voorbij. Nou, ik zou zeggen, drink er nog eentje dan. En succes. Misschien afloop, dankjewel. Maar je reist straks terug naar het noorden met een voldaan gevoel. Heel blij. Ik zet de ramen open. Ik ga de muziek heel hard zetten. En misschien stop ik wel even ergens bij een benzinestation om een biertje te drinken. We zien het wel. Welke muziek luister je dan in de auto? Nou, ik heb toevallig, ja, dat klinkt heel idioot, ik doe het niet. Maar ik heb net een nieuwe cd uit met de 3 soloconcerten. Mooi pianoconcert. En dat vind ik leuk om dat te luisteren. Ik heb een jonge muzikus bij me, die moet het eventjes horen. Dus dan ga ik. En ook hard, hè? Gewoon goed hard. En hopelijk op file. Ja, precies. Ja. Succes. Dankjewel.